You should move to LA with your best friend. Hey girls, leuk dat jullie kijken naar een nieuwe vlog van mij. Kijk mijn haar, hoe kort het is. En ik heb het gestyled. Vanochtend, ik had gisteren mijn vlechten eruit gehaald. En ik heb het dus vanochtend gestyled. Het is echt even wennen, want ik heb mijn haar bijna nooit meer stijl. Maar ik vind het wel even leuk voor de verandering. De planning of the day is nog redelijk vroeg. Het is 10:10. Ik ga mijn nagels doen, want gisteren is deze nagel afgebroken. En ik heb weer uitgegroeid. Mijn nagels en haar groeien zo snel. Dus ik ga even mijn nagels doen. Pedicure en manicure. Daarna ga ik weer naar huis. Ga ik werken. En dan ga ik rond 2 uur naar het World Fashion Center met Lois. En dan gaan we alvast alle items van de samples zo ophangen. En ik denk dat we daar wel de hele dag mee bezig zijn. Oh mijn god, ik moet zo erg wennen met mijn stijle haar. Het is gewoon zo anders. Anyways, ik heb vanochtend al een lekker koffietje gedronken met Nancy. Nancy bleef slapen. We hadden gisteren Squid Game afgekeken. I'm not gonna spoil, maar het einde, ik had hem liever anders gezien. Dus ja, in de ochtend waren we vroeg wakker, want Nancy moest ook gewoon naar werk. En heb ik al lekker een koffietje gemaakt en croissantje. En ik heb nu alweer trek. Altijd als ik vroeg ontbijt, dan heb ik alweer trek. En ik ga de hele tijd aan mijn haar zitten, omdat het gewoon zo lekker zacht is. Ik ging ook even in mijn kast kijken of ik iets tegen pluis had. En toen had ik dit gevonden. Ik heb altijd wel dingetjes in mijn kast zitten. Frizz Erase. Dus heb ik dat nu in mijn haar gesmeerd. En kijk of dat die flyaways naar beneden blijft zitten. Ik heb ook een haarspray gedaan. Maar mijn haar hierboven gaat altijd pluizen. Oké. Outfit of the day. Jas Prada. Shirt Balenciaga. Tas Prada. Broek LA Sisters. En shoes. Ik zit bij de nagels. Hi! Ik weet nog niet welke kleur ik ga doen. Dat had ik nog in Londen gedaan. En kijk hoe snel het alweer is gegroeid. Volgens mij is Londen 2-3 weekjes geleden. Crazy. En eentje is dus gisteren gebroken. Dus ik dacht, ik moet wel echt vandaag mijn nagels doen. Alles goed? Ja. Ja, goed. Allemaal nieuwe kleurtjes. En ik heb deze uitgekozen. Classic Blue. Beetje jeansblauw. Ik ben benieuwd of hij mooi is. Alright guys. 2 uur later. En ik zit weer in de auto. Kijk hoe mooi mijn nagels zijn geworden. Ik heb een soort van classic blue gekozen. En meteen is het ook heel mooi geworden. En ik was even langs de kruidvat gehaald. En ik moest even vaatwasblokken, tampen staan. Etcetera kopen. En ik heb lekker een pistoletje met kibbeling. Dus hier ga ik even lekker eten. Dan ga ik even snel langs huis. En dan ga ik gelijk naar het World Fashion Center. Het is nu 12 uur. En dan ga ik beginnen met ophangen. Voor de sample sale van morgen. Er is veel te doen. Oh, lekker dit. Deze is echt lekker. Een broodje kibbeling. Ik haal deze altijd. Als ik mijn nagels ga doen. Of ja, niet altijd. Maar wel vaak. Ik moet echt wennen met... Ik en stel haar. Ik kijk in de camera en van oh my god. Op zich vind ik het wel mooi. Het is gewoon even wat anders. Kijk. Oh. Oh. Even lekker genieten. Gewoon in de auto zitten. Met mijn broodje. En deze lekker eten. Het is wel kut. Dan werk ik mijn nagels doen. Hey. Wie kan het ook? Als ik een nummer even nice vind, kan ik hem gewoon de hele dag draaien als een psycho. Gewoon continu draaien. Echt, wie doet het nou? Trouwens, hebben jullie nog mijn playlist gezien onder de vlog? Ik zag dat een paar mensen hem al gingen volgen. Ik heb geen Spotify, ik heb Apple Music. Ik weet niet, ik heb Apple Music al... Gelijk sinds ik een iPhone had. Dat is echt al heel veel jaar geleden. Ik weet nog wel dat ik de eerste iPhone had op school. Dus nog op de middelbare school. Ja, zo lang heb ik dus al Apple Music. Dus ik ben nooit overgegaan naar Spotify. Ik ben altijd daar gebleven. Loyal. Ik heb even lekker een shakey gehaald bij Joe & The Juice. Voor mij en mijn moeder. En nu ga ik naar het World Fashion Center.
Oh my god. Ik ben nu in het WFC en ik ga nu beginnen met alles ophangen. Hé, hey mam, lekker je smoothie? Ja, heerlijk. Dank. Het is inmiddels al 5 uur en we zijn nog steeds aan het hangen. Dit zijn allemaal broeken en leggings en we hebben te weinig broekhangers. Dus morgenochtend moeten we in ieder geval deze broeken allemaal doen. En hier heel veel kleding. Dit moet nog allemaal... Hoi. We zijn echt wel nog tot 12 uur bezig. We doen het ook weer echt met z'n tweeën. De laatste dag, hello. Ik ben inmiddels thuis en ik heb lekker eten besteld. Ik ben best wel moe eigenlijk. Morgen gaan we om 9 uur verder met ophangen. En mijn moeder gaat de broekenophangers ophalen in de ochtend. En dan gaan we om 9 uur beginnen met de andere helft ophangen. En dan hoop ik dat we op tijd zijn voor 5 uur. Dan begint onze sale. Ik heb er wel zin in. Dat wel, maar het is altijd wel een beetje vermoeiend. Ik moet namelijk nu nog gewoon wat dingen voor werk doen. En mijn bed zit lekker in de droger, dus ik moet wachten tot die klaar is. En dan kan ik mijn bed in. Ga ik eerst lekker douchen, mijn bed in. En nog wat laatste dingetje afmaken gewoon voor werk. En dan morgen is sample sale dag. Ik denk niet dat ik ga vloggen, omdat ik toch heel druk ga zijn... aan het werk. Dus ik zie jullie weer als de sample sale voorbij is. Hey girls, ik was eigenlijk helemaal niet van plan om vandaag te gaan vloggen. Maar gisteren hadden we onze sample sale. En die was echt veel te druk. Dus ik wilde daar met jullie eventjes over gaan praten. Ja, zoals jullie weten doen Loos en ik al een aantal jaar sample sale voor jullie. En... wij dachten dat dit gewoon weer een sample sale zou zijn als voorgaande jaren. Het was altijd wel druk, maar niet te druk. Er stond altijd wel een rij, maar niet zo extreem als gisteren. En eigenlijk dacht ik zelf dat het iets rustiger zou worden. Mede omdat corona natuurlijk nog steeds een belangrijke rol speelt in ons leven. En mensen daardoor veel voorzichtiger zijn. En ik weet nog vlak voor de sample sale, want Nancy komt altijd elk jaar helpen. Zei ik tegen Nan, denk je dat het druk wordt? En zij zegt... ik denk het wel. En ik zeg ja, ik twijfel ook door corona. En we hadden het echt pas 3 dagen, of eigenlijk 2 dagen van tevoren, hebben we het op Instagram geannounced en op mijn vlog. Dat we dus een sample sale gaan houden. En eigenlijk is dat dus maar 2 dagen promo. En dat is echt super kort dag. Dus ik had eigenlijk echt niet verwacht dat het zo druk was. En eigenlijk hebben. Mijn zusje en ik eigenlijk onszelf eigenlijk heel erg onderschat. Kijk, tuurlijk zien we wel de cijfers en dat we elke maand groeien en elk jaar groeien. Maar ik wist niet dat wij zo groot al waren. Als in de zin van, ik zie mezelf nog steeds niet zo. En ik zie ook dat we nog steeds groeiende zijn en elk jaar proberen we... weet je, Alice is er bekender te maken, groter te maken. Inmiddels zijn Lois en ik echt al 10 jaar bezig. Ja, om ons merk op de kaart te zetten. We zijn begonnen toen we 16 en 14 waren. En ik ben nu 26. Dus dat is 10 jaar dat ik al, dat wij al bezig zijn om ons merk ja, te laten groeien. En het was een hobby, het is nog steeds mijn hobby. Het is wel mijn werk, maar ik zie het niet als mijn werk. En ik wist echt niet dat het zo druk zou worden. En ik ben eigenlijk een beetje in shock. Ik kon gisteren ook gewoon totaal niet slapen na de sample sale. Ik denk dat ik tot 3 uur heb wakker gelegen. En mijn moeder ook, want die was heel spontaan gegaan. Want de sample sale hebben we dus gehouden in de helft van de showroom van onze moeder. En... die was toevallig ook open. Die had ook wat klantjes uitgenodigd. Maar bij haar was het gelukkig niet zo druk. Dus mijn tante en moeder, die heb ik gevraagd, kunnen jullie alsjeblieft helpen? Want echt om 4:15, toen barstte het echt al los. Ik zag jullie en ik dacht, oh mijn god, dit had ik echt totaal niet verwacht. En jullie moeten ook beseffen dat Lois en ik gewoon met z'n tweeën achter de balie stonden. Lois aan het inpakken, ik aan het tellen. En ondertussen probeer ik met jullie... een gesprek aan te gaan, want ik vind het ook super leuk om natuurlijk jullie in het echt te zien. Want ja, je bent natuurlijk wel benieuwd wie de kleding koopt, wat voor soort meiden jullie zijn. En daarom doen we dit ook, echt voor jullie en ook om jullie te zien en om gewoon even met jullie een praatje te maken. Want to be honest girls, wij hebben bijna nooit leftovers en vandaar dat wij ook niet hele grote sample sales kunnen houden, is omdat wij gewoon
bijna nooit leftovers hebben. Er zijn heel veel merken die altijd heel veel stok over hebben. En daarom dus sales freely doen. Maar zoals jullie misschien ook op onze website zien. Wij hebben eerder een tekort in onze kleding dan een overvloed. En er is echt schaarste in onze kleding. En ja, wat we aan jullie kunnen verkopen zijn dus de samples wat we over hebben. En dat zijn er niet veel. Dus ja, ik kan ook niet meer verkopen dan dat wij hebben voor jullie. En ik vind het super jammer, want jullie komen echt van ver. En dat ik dan hoor dat jullie zo lang in de rij staan. En dat een aantal van jullie naar huis zijn gegaan omdat ze bijvoorbeeld hun trein moesten halen. Ja, dat doet mij echt gewoon pijn. Want het moet natuurlijk, we organiseren dit voor jullie voor iets leuks. Van, we verkopen dit voor hele goede prijsjes. Ook meiden aan de balie die zeiden, oh mijn god, dit is zo goedkoop en zo leuk dat jullie dit doen voor ons. En ja, dat is de reden waarom we het doen voor jullie. En dan is het niet leuk om te horen dat een aantal van jullie teleurgesteld zijn. Want ja, we willen juist dat jullie blij zijn dat we zoiets organiseren. Maar ja, het was gewoon uit de hand gelopen. En gelukkig is alles goed gegaan. En hebben we het kunnen handelen. En is uiteindelijk de hele rij gewoon binnengekomen. Ook natuurlijk waren de leuke items natuurlijk al weg. Maar ja, dat is altijd zo. En ja, het is gewoon niet leuk. We hebben ook besloten om gewoon tegenwoordig onze sales gewoon weer online te doen. En ik weet dat heel veel van jullie het gewoon leuk vinden om ook ons te zien. En om eventjes met ons te praten. En om ons om advies te vragen van welk item vind je leuker. En wij vinden het ook heel leuk om jullie te zien. Maar op zo'n manier hoe we het nu hebben georganiseerd, dat kan gewoon niet meer. We zijn gewoon op dit moment te groot aan het worden. Dat het gewoon echt door een organisatie georganiseerd moet worden. Dus voorlopig gaan we het gewoon online doen. En mochten we het weer een keer een fysieke sample sale doen, dan gaan we het gewoon goed organiseren voor jullie. Want we kunnen het niet meer organiseren zoals we de afgelopen jaren hebben gedaan. Dat hebben we nu wel echt gerealiseerd. En dat konden wij ook niet van tevoren weten. Mede omdat wij geen kaartverkoop doen. We willen gewoon dat jullie gratis naar binnen kunnen. En daardoor weten we ook niet hoeveel mensen er komen. En juist omdat ik het zo kort dag had gepromoot en op mijn Instagram had gepost. En door corona had ik echt niet verwacht dat het zo druk zou worden. En het was nog drukker dan alle jaren wat we ooit hebben gedaan. En aan de ene kant ben ik natuurlijk, het is een beetje bittersweet. Want aan de ene kant ben ik super trots op mijn zusje en ik dat wij dit in 10 jaar... ja, hebben kunnen realiseren. Als ik nu zou denken om een merk te beginnen, had ik het never meer gedaan. Want ik weet hoeveel tijd en energie erin gaat. Als je moet beseffen dat Loos en ik dit al 10 jaar doen. En ik heb nu het gevoel dat Loos en ik echt aan het groeien zijn. En natuurlijk ben ik super trots op ons dat ik dan zoveel meiden zie. En je moet beseffen, ik vind jullie ook echt super leuke meiden. Heel veel meiden hadden LA Sisters aan en zagen er echt heel mooi uit. Jullie zijn allemaal zo lief, zo respectvol, zo, jullie zien er zo goed uit. Gewoon, ik vind LA Sisters publiek, echt jullie meiden, ik had geen betere crowd kunnen wishen gewoon. Jullie zijn allemaal zo leuk en na de samples ook heb ik denk ik 2 uur lang DM's lopen beantwoorden. Want onze DM was bomvol met allemaal meiden die ons bedankten. Maar ook meiden die een verhaaltje hebben gestuurd dat ze teleurgesteld waren. En dat vond ik gewoon heel jammer. Maar ik heb wel goed met die meiden gesproken en het ook uitgelegd. En hoe jullie dan reageren. En dat jullie ons nog steeds blijven supporten. Ondanks dat wij dit misschien niet helemaal goed hebben aangepakt. En ons hierin hebben vergist. Vind ik het gewoon echt super lief van jullie. En jullie zijn echt gewoon echt super lieve meiden. Echt waar. En ja, als ik nadenk bijvoorbeeld dat mijn moeder en mijn tante die ging ook echt gewoon, want alles viel ook weer op de grond. Het was niet op goede hangers. Op gangen met tante, die ging echt alles oprapen en achterin gingen we het weer ophangen. En zodra we dat rekje weer naar voren gingen zetten, ging iedereen gelijk uit het rekje pakken. Dus het was echt een gekkenhuis. En ja, wat ik net al zei, het is gewoon bittersweet, want het is gewoon, ik vind het super leuk om jullie gezien te hebben en echt super leuk om te zien dat we nu dus daadwerkelijk echt aan het groeien zijn. Dat er zoveel animo is voor ons merk en zoveel vraag naar is. Maar jammer dat we mensen hebben teleurgesteld, want het liefst willen we natuurlijk allemaal jullie blij maken. Want dat is de hele reden waarom we dit überhaupt hebben georganiseerd. Voor jullie natuurlijk. Dat jullie met hele leuke prijzen ons merk kunnen kopen. En jullie hebben zelfs items kunnen kopen wat nog op de markt moet gaan komen.
Dus een aantal van jullie hebben echt gewoon hele leuke items kunnen scoren. Maar helaas hebben we gewoon niet zoveel leftovers wat andere merken hebben. Dat wij gewoon hele grote sample sales kunnen organiseren. En dat jullie dat met korting kunnen kopen. Helaas is er gewoon heel veel vraag naar LA Sisters. En items waar jullie ook naar op zoek waren. Bijvoorbeeld heel veel meiden waren op zoek naar de rainbow hoodies. Of de Velvet Flame tracksuits. Maar die verkopen we echt elke dag nog op onze website. Er staan zelfs wachtlijsten op. Zoals bijvoorbeeld een Gravity Jeans. Er waren een aantal Gravity Jeans die dan bijvoorbeeld samples waren die we dan hebben kunnen verkopen. Maar het is nog een van onze populairste items die we elke maand uitverkopen op onze website. Dus we kunnen dat ook niet met korting verkopen. Omdat er is nog gewoon zoveel vraag naar. Er staan wachtlijsten op onze website. Waardoor we dat niet op de samples zullen kunnen verkopen. En ik hoop dat jullie dat ook begrijpen. En ja, ik beloof jullie gewoon dat we dit gewoon niet meer zo gaan aanpakken. Mochten we ooit nog een fysieke sample zou houden, dan gaan we dat gewoon door een echt goede organisatie organiseren. En niet meer zelf doen zoals we het nu hebben gedaan. Want we merken gewoon dat we dat gewoon niet meer aankunnen. We hebben gewoon niet de mankracht daarvoor. En ook jullie bedankt dat jullie ondanks dat het zo hectisch was, weet je, nog steeds super lief waren tegen ons. Het was super leuk, want ik repost natuurlijk al jullie foto's op Instagram. En heel veel meiden herkende ik ook. Zeg maar, ik ben heel goed in gezichten. En heel veel meiden herkende ik ook van Instagram. En dat is super leuk dat ik jullie dan in het echt zie als ik jullie foto heb gerepost. Maar super jammer, want vandaag was eigenlijk de tweede sample sale. Want we hadden nog wel wat items over. En toen werden we in de ochtend gebeld door het World Fashion Center dat wij het moesten aflassen omdat het gisteren te druk was. En ja, het World Fashion Center had er ook niet op gehoopt, zeg maar, of op gerekend. Wij zitten niet meer in het World Fashion Center. We hebben daar, denk ik, 7 jaar lang een showroom gehad. En we doen nu nog alles online en via de app. En hebben dus geen fysieke showroom meer. En zoals jullie weten, werkeloos en ik gewoon vanuit huis. En we hebben het dus gewoon in mijn moeders showroom gedaan. Het was goedgekeurd door het World Fashion Center. Maar hun zeiden ook tegen ons, jullie zijn gewoon nu te groot. Dat jullie, ja, we kunnen dit niet meer doen. Jullie kunnen niet meer hier een sample sale doen. Dus ja, we moeten jullie vragen om het af te lassen. En dat vonden meiden ook natuurlijk weer heel jammer. Want heel veel meiden dachten, ja, we komen donderdag in plaats van woensdag. Omdat woensdag wel druk zou zijn. En die meiden hebben wij dus nu ook moeten teleurstellen. En heel veel, we hebben toen heel veel DM's, of ik heb net heel veel DM's beantwoord. Van mij zeggen, ja, kunnen jullie dat niet online verkopen? Maar dat kan dus helaas niet, want het zijn samples. En ik kan die samples niet online zetten. Omdat heel veel van die items verkopen we gewoon nog voor volle prijs. En ja, dat werkt gewoon niet. Ons warehouse zit ook in Eindhoven. En de items dat we hier hebben zitten in Amsterdam. Dus dat is gewoon, het is heel moeilijk te organiseren. We kunnen niet een sample op onze huidige website houden. Dan zouden we een nieuwe website en daar een sample online moeten doen. En dat is gewoon echt te veel gedoe, girls. Mijn zusje en ik hebben ook gewoon besloten om de items wat we nu over hebben te gaan doneren aan een goed doel. Het liefst in een goed doel in Nederland. Want ja, in Nederland kennen meiden LA Sisters. En ik zou het super leuk vinden als ik meiden daarmee blij kan maken die het hard nodig hebben. Ik heb wel in het verleden heel veel onderzoek gedaan naar goede doelen. Maar ik vind het zelf heel moeilijk. Ik hoop dat jullie in de comments me kunnen laten weten wat jullie een goed doel vinden. Want tegenwoordig met goede doelen, het komt gewoon niet goed terecht. Of weet je, die goede doelen gaan het zelfs verkopen. En dan denk ik van ja, ik wil gewoon dat die meiden dat gratis krijgen. En niet dat ze ervoor moeten betalen. Daarom, vorige keer hebben we het ook gedoneerd aan een ex-werknemer van ons. Want die ging zelf de kleding brengen. En dat vertrouw ik gewoon. Dus dan weet ik gewoon dat het goed terecht komt. Dus ik hoop dat jullie een goed doel voor ons hebben. Want dan kunnen we de kleding wat we over hebben en niet meer kunnen verkopen gaan doneren. En dan hoop ik dat we daarmee toch nog heel veel mensen blij kunnen maken. Anyways, echt meiden, ik wil jullie super erg bedanken dat jullie ons al deze jaren gewoon supporten. Ik ga nu naar het World Fashion Center rijden. We moeten alles opruimen, omdat onze sample sale dus helaas niet door kan gaan. Wel heb ik goed nieuws, want onze Rhinestone Wifey hoodies en sweatpants staan nu online. Dus die kunnen jullie nu bestellen. Ik zal ze ook even linken in de beschrijving. Dus de hele ochtend ben ik bezig geweest met verkoop, met klanten. Want zoals jullie weten liggen we ook natuurlijk in winkels in Nederland. En ik ben echt super moe. Zoals ik jullie zei, denk ik pas dat ik pas 3 uur heb kunnen slapen. Door alle stress en anxiety en gewoon
in shock zijn en ik voelde me heel schuldig. Ik voelde me echt naar dat we meiden verdrietig hebben gemaakt. Want dat was gewoon echt niet de intentie van ons, weet je. Dus daardoor kon ik niet slapen, dus ik ben super moe. Look at the glitters. Helaas gaat live verder en heb ik gewoon vandaag weer een normale dag. Normale werkdag. De zon begint super erg te shinen en dat is always nice. Wat is nog meer mijn planning of the day? Nou, ik had dus vanavond vrijgehouden, want ik dacht dat we weer moesten werken van 5 tot 9. Dus ik denk dat ik vanavond gewoon lekker een serie ga kijken of iets. En ik was niet van plan te vloggen vandaag, maar ik wilde toch eventjes met jullie hierover praten. Dus ik ga gewoon vandaag lekker vloggen met jullie. Ik ga nu naar het Fashion Center rijden. Daar wat dingen regelen. Dan ga ik weer naar huis en ga ik gewoon verder werken. Want ik heb mijn werk ook nog niet af. En omdat het gisteren zo druk was, lopen we een beetje achter. Het was iets super leuks. Ik had dus zelf gewoon gekocht van het merk Colestar die Magic Drops. Dus die bruiningscreme, of bruiningsdrops die ik meng met mijn dagcreme. En die werken trouwens super goed. Toen hadden ze dus gezien dat ik hun had gevlogd en hebben ze me dus een pakketje opgestuurd. Hoe leuk is dat? Ah, kijk nou. En die kleine versie die ik had besteld, die is al bijna op. Dus ik ben super blij dat ik dus nu van hun een grote heb gekregen. Het is echt een aanrader, girls. Dit maakt je zo natuurlijk bruin. En vooral omdat mijn gezicht altijd iets lichter is dan mijn lichaam, ben ik hier super blij mee. So, thank you, Colestar. Love it. En volgens mij hebben ze er ook eentje bijgegeven voor mijn lichaam. Dus deze kan misschien goed van pas komen in de winter. I will keep you girls updated. Kijk, hier kunnen jullie de full fit zien. Hoe leuk is deze nieuwe hoodie? Er was zoveel vraag naar. Dus ik denk echt dat deze weer met no time is uitverkocht. En dit is de sweatpants. En ik heb hem gecombineerd met een Prada tasje. En Balenciaga shoes. Cute! Inmiddels is het al 6:30 en ik ben nog zeker wel een uur bezig met werk. Ik ben zo super moe. Het is echt niet normaal. Gisteren heeft echt zoveel energie gekost. En omdat ik zo kort heb geslapen, dus ik klaar ben met werk, ga ik lekker eten bestellen. En ga ik lekker op de bank liggen, because ik ben gewoon te moe. Ik kan mij niet concentreren. Ik ben dingen in Excel aan het doen voor werk. En dan moet ik altijd goed concentreren. En ik moet echt geen foutjes maken. Maar ik ga gewoon zo. Ik val gewoon bijna in slaap zo moe dat ik ben. Oh my god. Meanwhile is het nu 8:30. Voor degene die mij niet geloven. Staat die scherp? Is het 8:30? En de meid is nu pas klaar met werk. En ik heb nog niet gegeten. En I'm still tired. En ik zit zomaar te zeuren. Maar ik ga nu lekker eten bestellen. En volgens mij heb ik al echt best wel veel gevlogd. Dus ik ga kijken of ik de vlog nu ga afsluiten. Of dat ik er nog een dag aan plak deze week. Anyways, als ik er geen dag meer aan plak, dan thank you girls for watching. Don't forget to like and subscribe. En dan zie ik jullie snel weer. Peace. You should move to LA with your best friend.